Maar dat ik het ook kwam, straat in, begon die als een tierenlier die ruikt de elwing te trekken. Die ruikt dan gelijk, dat is wie dan ook, maakt niet uit, maar dat er iemand op mijn terrein is. Ze ruikt dat gelijk en dan begint ze te trekken. Ik heb vannacht samen met Rijka weer aan het spoken geweest. Ja, zo noem ik dat. Als je niet in orde bent, nou had ik last van mijn maag en vanochtend barstte de hoofdpijn. Ja, je krijgt weinig slaap dan als je loopt te spoken. Rijka liep weer over te geven. Ja, waarom moeten kinderen en dieren altijd 's nachts beginnen met overgeven? Een hele goede middag, lieve vrienden, en welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Het is vandaag donderdag, de 9e van de 5e, 2024, en het is Hemelvaartsdag. Dus ja, alles is eigenlijk zover ik weet dicht op de supermarkten na. Het is alweer reeds 15:42. Ik ga weer eens een keer met de meisjes uit. Ik heb vannacht samen met Rijka weer aan het spoken geweest. Ja, zo noem ik dat. Als je niet in orde bent, nou had ik last van mijn maag en vanochtend barstte de hoofdpijn. Ja, je krijgt weinig slaap dan als je loopt te spoken. Rijka liep weer over te geven. Ja, waarom moeten kinderen en dieren altijd 's nachts beginnen met overgeven? Waarom niet overdag? Vroeg ik er ook al, maar ja, daar krijg je geen antwoord op. Nee. Maar in ieder geval, ja, we zijn er weer. Ik ben er nou wel opgemaakt. Het zit me nog hier al, echt. Daar drukt het. Oh, maar ja. Het gaat wel weer over voordat ik een oud kereltje ben. Ja, en dat word ik niet. Want ik laat me ook niet ombouwen. Nee. En dus, maar in ieder geval, het is vreemd weer. De lucht die is heel skier, scherp. Daar ook. Het zonnetje schijnt wel. En toch is het ook, ja, een sluier hangt er overheen als een deken legt het over ons heen, maar hij komt er wel doorheen, tenminste zij. De zon is een zij en de maan is een hij. Ja, ik had het geleerd. Dus daar hou het maar bij. Ja. Ik ben wel blij dat ze er is. Ik weet niet hoeveel graden het is, gaan we even bekijken. Er staat nu 14, daar staat 16, daar staat 15. Ja, hoe dan? Het is 14 graden en het voelt als 13, dus echt bepaald warm is het niet. En ik denk dat dat door die deken komt. Ja. Dus, maar in ieder geval, we gaan gewoon even lekker lopen. En ja, ik weet niet waar ik naartoe moet. Er is niks. Hemelvaartsdag is er in een helder nooit gezakken. Nee. Dan is sowieso alles dicht. Je kent de natuur in, maar dan moet ik helemaal richting Meri toe en nee, ik heb er totaal geen zin in ook. Ik moet nog eventjes geld vouwen voor mijn broer. Ja, geld vouwen. Ik heb al één briefje gevouwen. Het is een overhemdje, maar ik wil nog een stropdasje erbij. Ja, leuk. Voor zijn verjaardag, want hij is dus 28 mei jarig. Maar dat is door de week. En hij viert het eerst voor zijn eigen gezin en hij heeft nog een groot gezin. En ja, ze zijn allemaal wel het huis uit al, maar ja, zijn kinderen gaan voor. En die hebben ook weer kinderen en die kinderen hebben ook weer kinderen. Ja, tenminste een aantal. Ja, ze hebben al 8 kleinkinderen, zover ik weet hoor, maar ik bemoei me verder daar niet mee. Hoeft ook niet, vind het niet nodig dat ik me daar mee ga bemoeien. Maar in ieder geval, leuk dat die hele familie nog lekker bij elkaar komt. Maar ik zoek de rust liever op. En daarbij, ze willen het ook geen van allen op de vlog, nobody. Dus ja,
Dan kan ik beter gewoon lekker in de rust daar naartoe gaan. En dat ik met hun alleen nog kan praten en gezellig kan hebben. Dan een wirwar van mensen om je heen. Die praat met die en die praat met Jantje en die praat met Katrientje. Maar ze vergeten mij. Heb ik al eerder meegemaakt en dat hoeft niet. Dus eerder voor spek en bonen erbij, weet je. Nou, dat hoeft voor mij niet. Nee, ik hoor er ook bij. En dan vraag je wel eens wat en dan kijk eens je schaap achter gaan, maar ja, ze geven er geen antwoord. Zulke soort dingen. Ja, had ik niet bij mijn broer meegemaakt, maar bij andere mensen. Die hadden me ook uitgenodigd en de hele familie zat erbij en die zat erbij. En ook nog meer kennis en vrienden, want die vierden het dus wel allemaal op één dag. En ja, dus je zit er gewoon als een verloren schaap zit je erbij. Nou, daar hou ik niet van. Nee. Maar mijn meisjes die leggen lekker lief. Dat is Elwing. En daar is Rijka. Hé? Ja, mijn meisjes. Nou, jullie zien dat het zonnetje schijnt. Maar de lucht is grauwig, bewolkig. Ja, hier en daar een klein blauw plekje. Maar voor de rest, noppen. Dus ja, dat dus. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet gewoon van je eigen dingen wat jullie vandaag nog gaan doen. Om 15:47 ga je weer achter. Dus, maar dat komt wel. Ga gewoon genieten. En doe je ding. En houd gezellig. Hou vrede. Ja, want het is bizar de laatste tijd weer. Je ziet ook op TikTok filmpjes voorbij komen met vechten. En zelfs in Amsterdam, Rotterdam, weet ik veel, dicht bij huis dus. En ja, bizar. En ik zag vanochtend ook een filmpje. Er werd met een heel groot schip, bewust willens en wetens, kleine roeibootjes of wat dan ook, met mensen erop overvaren. Nou ja, ik zat echt zo te kijken. Ja, hoe dan, weet je? Waarom moet dat? Ja, dan... Ze doen het gewoon. En ik begrijp dat niet meer, wie ben ik. Maar oké, lieve vrienden. Het was gelukkig in het buitenland, somewhere. Ik weet het niet. Ik weet echt niet waar het was. Ik had zo wel het idee, China, Japan, daarin die kon rijden. Maar in ieder geval... Ik zou zeggen, geniet gewoon van jouw dingen en geniet een klein beetje mee. Tot later. Ja, lieve vrienden, ik ben al lang alweer breed thuis met de meisjes. Maar dat ik het hoekje om kwam, straat in, begon die als een tierenlier, die ruikte Elwing, te trekken. Die ruikt dan gelijk dat wie dan ook, maakt niet uit, maar dat er iemand op mijn terrein is. Ze ruikt dat gelijk en dan begint ze te trekken. Nou, dat wil je niet weten. Dan moet ik gelijk andere handelingen doen van dat ze bij me blijft. En ja hoor, wie zit er hier op picknickbankie? Mary. Want die is even geweest. Die moest even de accu aan de lader hebben. Van haar booster. Want die was bijna leeg. Ze kwam net aan in het rode. Dus die hebben we even aan de lader gezet. Had ze een bakje koffie gedronken. En toen ging ze later weer kijken. En ja hoor, dat was dus weer vol. Dus ze kan thuis wel halen. Ja hoor, en dan gewoon weer aan de lader zetten. Maar in ieder geval, we hebben het ook eventjes over die andere twee gehad. Waar, die ik heb geprobeerd te helpen. En die man, die moet eigenlijk tante tegen Mary zeggen, dat is zijn tante. En, maar ook, die zegt al, ze lopen al jaren te roepen dat ze willen trouwen. En jij, je bent het type niet om iemand te gaan dwingen, dat doe jij niet, daar ben jij het hele type niet naar. Nee, ik heb daar een hekel aan, ik ga niemand dwingen. Dus ja... Ik weet het allemaal niet, maar het is bizar. Ja, echt bizar. Maar ik ben blij dat ik er vanaf ben. Ik heb net ook al die filmpjes weggegooid die ik had om
om een trouwfilm te maken voor ze. Want dat zou ik ook doen, ik zou een trouwkaartje voor ze maken. Nou, die map heb ik ook weggegooid, want daar heb ik nou niks meer aan. Lekker belangrijk, zoeken het maar uit. En ook die filmpjes, dat ze een jurk had uitgekozen, noem maar op, in schoenen had gekocht, al dat. En ze krijgt nog een ketting van mijn vriendin. Ja, nou, ik vind het zo bizar dat ze dit ons aandoet. Nou, Lucardi, ik maak even reclame, maar ik word niet gesponsord. Ook die zegt ook al, ja, vanaf dat zij 18 was, lopen ze het al te roepen, we willen trouwen. Maar, ja, hoe dan? Hè? En dan krijg jij de schuld? Nou, die zei ook al, we kennen je langer dan vandaag. Jij doet dat niet. Daar kan jij niet over je hart verkrijgen? Nee, doe ik ook niet. Waarom moet ik iemand dwingen tot iets wat ze niet willen? Ja, haar ouders die praten steeds op hun in en... Ja, breek me de bek niet open. En die man, nou, die moet eens eventjes koek van eigen deeg terugkrijgen. Van zijn eigen kaliber. Dat die hem eens een keer even een goed ransel geeft. Ja, kijken hoe hij dat vindt om geslagen te worden. Want het is niet fijn. Dat zijn vrouw nog bij hem blijft. Ik vind dat bizar hoor. En dat ze het ook toelaat dat hij zijn eigen dochter heeft geslagen voor een aantal jaren terug. Ja, als moeder zijn, dan kom je voor je kind op en je gaat niet een volwassen vrouw slaan, want ze was volwassen. Ja, kom op zeg, rot een end heen. Ik hoop ook dat ik ze niet weer tegenkom, waar dan ook, hoe en wat. Want, ja... Ze moeten me niet weer proberen te slaan en anders draai ik mijn zwakke plek wel naar ze toe, als ik daar de tijd voor krijg. Ja, nou ook, ik zit in mijn scootmobiel, hè. Dan kan ik toch niks beginnen eigenlijk. Ik kan mijn stok niet pakken, want die zit voor in mijn mandje. Dus ja... Maar in ieder geval, Mary die vroeg of ik mee ging naar haar toe, maar ja... Het is 5 uur geweest. Ik ben nog steeds niet in orde. Het is op en in met mijn hoofdpijn en het zit aan die kant. Nou, en ik ben wat misselijk. En ik heb rugpijn en ik heb last van mijn knie. Dus ja, stress gaat op de zwakste plekken zitten van je lichaam. En dat zijn de zwakste plekken. En daar kan je gewoon niks aan doen. Nee. Maar in ieder geval, de meisjes die... Vond het maar wat fijn dat tante Mary er weer was. Ja. Hé? Even weer dollen en gek doen. Nou, dat moet ook kunnen. Kandalfie is ook alweer buiten geweest. Maar ja, Mary die zei vroeger al, kan dat dan niet? Ik zeg, nou nee. Ik zeg, hij mag verder niet buiten komen. Ik zeg, jij wilt je kat toch ook niet kwijt? Hoe bedoel je? Ik zeg, er loopt nog steeds een kattenmoordenaar rond. Ik zeg, je wil je kat toch ook niet kwijt? Ik heb het er verteld, hè, maar ja, dan vergeet ze dat weer. Kan gebeuren, je bent maar een mens, geen robot. Maar in ieder geval, ik heb het er nou weer verteld, dus ja, ik hoop dat ze het nou wel even onthoudt. En ze zou straks bellen wanneer ze thuis is, dus dat komt ook goed. En ik zie tot mijn verbazing dat het bij de poort 22 graden is. En toch de deur dicht. Ja, want de wind is fris. Is, ja, staat in het verkeerde hoek. Want ik had mijn winterjas aan en het was lekker hoor. Ja. Ik had niet mijn andere jas aan moeten hebben. Nee, echt niet. Maar oké, lieve vrienden, geniet gewoon verder van deze hemelvaartendag. En geniet met andere dingen en ja, doe wat je doen wilt. Doen moet, weet ik veel wat. En voor straks, smakelijk eten, bon appetit. En een hele fijne, liefdevolle avond geweest. Tot later. Zo, lieve vrienden. Ja, ik ben er weer eventjes. Want ik ben net even weer weg geweest. Met de meisjes weer aan het lopen. En ik vind het lang en lang niet warm, hoor. Nee. Ze geven daar 14 graden aan. Dan op de computer ook. En op mijn mobiel staat 13. En ja, nog steeds 13. Dus ja... Ik weet het even niet.
Maar in ieder geval, we zijn weer thuis en ik heb koude handen. Ik ga zo lekker even een bakje koffie maken en mijn eten opwarmen. En de magnetron vanzelf, ja. Dus het komt helemaal goed. Ik heb zin om te eten, dus ja. Bakje koffie, ik ook zin in. En dan zien we wel weer verder. Ik moet nog een vlog in elkaar zetten, ook dat moet ik nog doen. Dus ja, we zien wel hoe ver we komen. En ik hoop dat het me allemaal lukt, want ik vond het nog steeds niet... Ik ben steenkoud, jongens, ja. Ik ben echt koud. En toch, ja, mijn hoofdpijn is gezakt, maar ik ben nog zo duf en moe. En kan vanzelf wel weer goed, mag ik hopen. Ja. En anders me niet, hè, pech, moet ik ermee leren leven. Ja. Maar oké, komt mede ook dat ik pijn heb in mijn knie en mijn onderrug, hoor. Al ja, meer dan een week, twee weken zoiets. En ik smeer het s'avonds alleen met het zalf in, maar dat wil ook 1, 2, 3 niet lukken. Dus we wachten het nog af. En anders zal ik toch weer naar de dokter moeten waar ik geen zin in heb. Nee. Maar oké, komt ook wel weer goed. En ja... Eén keer in de zoveel tijd zou je toch eraan moeten geloven om naar je arts toe te moeten gaan. Ook al heb je geen zin of wat dan ook. Maar ja. Het zijn de gewrichten, hè. Mijn knieën die zijn versleten, dat heeft hij toen destijds al gezegd. Voordat mijn mannetje kwam te overlijden. Dus dat is al jaren geleden, ik weet niet eens wanneer dat was. Toen zei hij al dat mijn knieën waren versleten en dat komt door mijn jeugd, wat ik meegemaakt heb in mijn jeugd. Nou ja, genoeg. Ja, daar lust je geen pap van, zeg maar. Maar oké, lieve vrienden, ik ga mijn eten beginnen en ja, jullie hebben het al denk ik wel op. Of jullie moeten gaan uiteten in een restaurant, ja, dan zit je misschien op de tafel onder wat dan ook. Ook altijd lekker. En ja, geniet van alles de komende avond. En ik zou zeggen, tot vanavond later maar weer. Doei doei. Lekker even buiten geweest, hè? Ja, lieve vrienden, ik was even met Elwing aan het praten. We hebben onze ronde weer gehad. Ja, weer een kilometertje achter de rug, hè? Ja, ja, echt wel. Och, die is ook zo lief. En Rijka is ook zo lief, hè? Ja nou. Zo'n beeldje. Ja, dat dus. We hebben weer lekker even gelopen. En ik ben nog met een video bezig. Die bijna klaar is. Dan moet ik hem nog naar YouTube brengen. En inplannen voor vanmiddag. Ja. Het is inmiddels 1 minuut over 1 op de PC. En daarop. En daar moet nog 1 uur worden. En ik heb 4 minuten overheen. Nou ja, beter te voor dan achter, want dan kom ik tenminste overal op tijd. Ja toch? Ja. Maar in ieder geval, wij komen ook gelijk bij jullie in huis vallen om wel rusten te wensen. En een hele goede nacht. En lekker slapen met mooie dromen. Ja, en jullie weten het. God die houdt over ons allemaal de wacht. Daarom zeg ik graag tot aan de andere kant vannacht. Tot dan, lieve vrienden. Doei!